De XP-serie van Cresta Marucci. Een universeel voer op basis van 100% vermalen pellets. Daar kan je werkelijk alle kanten mee op. Het heeft een mooie fijne structuur. Alle deeltjes die vallen door het zeefje heen. Kijk, er blijft bijna niets over. Dat zorgt ervoor dat dit voer een gemiddelde kleefkracht heeft en dat je er heel veel kanten mee op kan. Dit is de Sweet Secret. Het is een ideaal voertje voor het vissen met de vaste hengel op allerlei vissoorten. De commercials natuurlijk op F1's, karpers, maar op open water, blieken, vorens, brazems, zelfs zilt, alles kun je ermee vangen. Het is heel eenvoudig klaar te maken. Het is belangrijk dat je de goede verhoudingen mengt. We nemen 1 liter voer. Zo. 1 liter van het voer. Dat doen we in een emmer. Zo. En vervolgens pakken we 400 milliliter water. Even kijken. Ja, een beetje eruit. Zo. 400 milliliter water. Dat doen we bij het voer. Maar niet alles tegelijkertijd. Zo'n 70%, 300 milliliter, voegen we bij het voer en dat mixen we goed door. Even goed doorroeren, proberen zoveel mogelijk klontjes er al uit te halen. Zo. Het is fijn voer, dus het trekt mooi egaal in. En dan is dit het resultaat. Je voelt al hoe mooi zacht dit voer is. Het is nu belangrijk dat we het voer even laten rusten, zo'n 10 tot 15 minuten, dat het goed kan intrekken. Dan gaan we daarna het voer voor de tweede maal bevochtigen. In de tussentijd kan ik mooi even uitleggen waar je dit voer allemaal voor kunt gebruiken. Nu maken we het klaar voor de vaste hengel. Je kan het gebruiken op wat ondiepere wateren met niet te veel stroming. Denk daarbij aan kanalen, plassen, meren, maar zeker ook cultuurwater. En dat zijn nou typisch die watertjes waar je wel eens een verrassing kunt vangen. Zoals een zeelt of een giebel of een echte kroeskarper. Nou, met dit type voer, met die vismeel, heb je meer kans om die hele mooie vissen dan toch te vangen. Zo, eens even kijken. We zijn nu een klein kwartiertje verder. Ja, en het vocht is echt ingetrokken. Het voer voelt zelfs droog aan. Met name in de zomer, wanneer het warm is, dan gaat dat proces extra snel. In de winter duurt het wat langer, als het koud is. Dus dan kan je je voer ook beter iets eerder van tevoren klaarmaken. Of zelfs de avond van tevoren. Het overgebleven beetje water, wat we daar straks hadden afgemeten, kippen we nu bij het voer. Zodat de deeltjes allemaal nog een keer bevochtigd worden en nog een keer vocht kunnen opnemen. En dan ontstaat de ideale consistentie voor het vissen met de vaste hengel. Wanneer je bolletjes voer wilt kuppen of bij de dobber wilt gooien. Zo. Mooie mix. En om hem even helemaal af te maken en hem mooi luchtig te krijgen en het vocht nog beter te verdelen, kiepen we alles even op de zeef. Zo. En drukken we het daar eventjes doorheen. Zo, kijk. Alles mooi erdoor. Tot het laatste beetje. Zo, eens even kijken. Het voer is nu gezeefd. Een prachtig mooie, luchtige mix. Makkelijk fijn te knijpen tot een balletje. En wanneer je hier nu wat levend aas aan toevoegt, pinkies, maben, kasters, stukjes worm, is het een prachtig voertje om met de vaste hengel te vissen op allerlei vissoorten zoals brazems, vorens, blikken, op wateren tot zo'n 2 meter diepte en niet te veel stroming. Succes gegarandeerd!